zingen. Wat is een avond, ach, bijzonder het gemaakt. Dan stel ik voor een klein caféke. En die vraagjes toch, dat zijn mijn vriend. En deze avond is gebleken aan de teken van tot de allerbeste run. Dus we gaan op de avond, vanavond en vanaf. Oh, het is een vaste avond, en ons verleggers van vriendschap gebracht. We zijn al 100.000 zinnen, we verblijven kampioenen van de nacht. Dus breng nu een run van mijn vriend en mijn vriendinnen om te beginnen, want op de rest wordt toch wel gewacht. En als het gaat op de avond, vanavond en vannacht. Want is het met de vaste avond, het is verregens van vriendschap gebracht. En alles wat ik wou zeggen, en ik moet 5 woordjes aan. We zijn vriend tot de allerbeste run. Dus of het gaat op de avond, vanavond en vannacht. Ik ga nog 100.000 keer en nog meer.